Basisschool De Crocodaris bestaat 10 jaar. En dat wordt de hele week gevierd met verschillende activiteiten. Het jubileum zorgt ook voor veel reuring in het hart van de Venruyse wijk Brukske. Nou, de hele week hebben we volgepland met activiteiten die we samen vieren met de leerlingen, maar ook vooral met al onze collega's en ouders. Zo zijn we maandag hebben we een vossenjacht gehad in de hele wijk, waarbij ouders allemaal hebben meegeholpen met supervette activiteiten. Dinsdag zijn we naar Toverland geweest met z'n allen. Woensdag hebben we een spelletjesochtend gehad. Vandaag hebben we een circusdag, dus een echt circus wat langskomt. En morgen sluiten we af met een picknick in de wijk. De laatste 10 jaar is er in het hart van de wijk heel veel gebeurd. De wijk heeft wel een metamorfose ondergaan. 10 jaar geleden is hier het multifunctioneel centrum gerealiseerd. School is daar een onderdeel van. En we hebben nog meerdere gebruikers. We hebben gymzalen hier, we hebben kinderopvang, wijkcentrum. En al 10 jaar lang krijgen de kinderen van het Brukske, maar ook van buiten het Brukske, hier goed onderwijs onder begeleiding van deskundige leerkrachten. En daarnaast is er nog meer gerealiseerd. Het wijkcentrum, de winkels, maar ook bijvoorbeeld het speelpark. En het is echt heel mooi geworden hier in de wijk. Ja, welke rol heeft de school erbij gespeeld? Of welke rol hebben de leerlingen gehad ook bij de realisatie van bijvoorbeeld het speelplein? Nou, die hebben wel ook inspraak gehad in bijvoorbeeld hoe de speelzones eruit komen te zien. Dan moet je denken aan welk type toestellen. Worden het meer sportveldjes of meer bewegen- en ontwikkelspeeltoestellen. Waar ze kunnen duikelen, springen, klauteren, noem maar op. En het heeft ook een hele natuurlijke look gehad. En er zijn ook meerdere partners, waaronder ook de kinderen bij betrokken geweest. En de speelplaats of de speelzones zijn ook als laatste gerealiseerd zo'n jaar of 3 geleden, zeg maar. Maar de school bestaat dus al langer. Ja, de Crocodaris is eigenlijk een soort van fantasiedier. Het idee is dat je mag zijn wie je wil zijn. En dat is eigenlijk de Crocodaris. Een plek voor iedereen. En hoe heb je deze week zelf beleefd? Wat is voor jou het hoogtepunt? Het hoogtepunt mag dadelijk komen, is de circusvoorstelling. Maar ik denk naar het eind van de week, als ik al die voldane gezichten zie, dan ben ik heel tevreden. Ik geef zelf les in de nieuwkomersgroep, dus vooral ook heel veel kinderen die pas net in Nederland zijn. En ik merk dat die zo verwonderd zijn, dan ben ik al tevreden als ik ze zie lachen. Ik ben er wat trots op dat we 10 jaar Crocodaris erop hebben zitten. En we vonden ook dat we daar even echt wel bij stil moesten staan en dat groots moesten vieren. En we hebben een hele feestweek georganiseerd met allerlei leuke activiteiten. Ja, ik vind het gewoon mooi dat de kinderen ook toch wel dit mooie jubileum volop kunnen meebeleven. En daar ook actief in participeren met allerlei leuke invullingen. 2, 3, salto eroverheen. Het blijven toch clowntjes, hè?